Drie mannen, één uitdaging. Samen met 147 anderen wagen zij zich aan een van de zwaarste skitochten ter wereld en treden hiermee in de voetsporen van Roald Amundsen, de man die als eerste mens de Zuidpool bereikte. Ter voorbereiding op zijn reis doorkruiste hij in 1896 de hoogvlakte van de Hardangervidda. Hij overleefde deze tocht ter nauwernood en zei hierover: "Dit was harder en zwaarder dan het echte werk." We zijn aangekomen in Eidfjord, zojuist de eerste kleine check-in gedaan. We starten, zoals nu bekend is voor ons, starten we niet om 6 uur 's avonds, maar willen ze te verplaatsen, dus naar de niet donderdagavond, maar vrijdagavond. Even kijken hoe we dit op gaan lossen nu, want dit betekent onze bootreis terug en een hoop andere dingen. En voornamelijk ook het eten zitten we eventjes mee, hoe we dat ook kunnen verplaatsen allemaal. Maar kop op en uiteindelijk komt alles wel weer goed. Sheltertje gebouwd hier zo, want het is nog onduidelijk wat we gaan doen. Het was eerst het plan om hier een nacht te overnachten, mogelijk dat we vanavond na het eten al kunnen starten. We hebben nu maar gewoon even een schutting gebouwd voor het geval we toch nog wel gaan slapen hier. Dan kunnen we meteen de tent opzetten. Dus we zijn hard in afwachting van de organisatie. De start gaat toch plaatsvinden vanavond. Alles is verplaatst naar 8 uur. Ze hebben elke deelnemer toch wel flink wat waarschuwingen meegegeven. Je moet binnen 32 uur aan de overkant zijn, anders ben je verplicht om 24 uur te stoppen. Even snel een shelter gemaakt. We krijgen op dit moment behoorlijk hard op ons flikker. Dus terwijl het waait knijterhard, hebben we net een kleine 3 kilometer afgelegd. Alleen maar klimmen. Even korte pauze, even wat warm drinken. Lekker met de handwarmertjes. Eventjes een beetje temperatuur bijkomen. Buiten raast het gewoon door. Nou, we gaan zo meteen weer verder. Op naar Hellevoetsbrug. We hebben een noodzakelijke stop gehad, een paar uurtjes geslapen, redelijk fris buiten, harde wind, het is niet helemaal fit, nee, helemaal niet fit. We gaan toch even kijken of we wat kunnen eten en of we dan kunnen weer verder kunnen gaan.
eerste team naar het andere, die daalt weer terug af. We zijn nog ongeveer 1,5 kilometer van het eerste checkpoint af. Het is serieus een zware tocht. We ondervinden behoorlijk wat problemen. Fysiek, weertechnisch. Nou, we gaan in ieder geval naar de eerste post toe, maar we lopen het risico dat we daar 24 uur in de tent moeten blijven vanwege een extreem weer. Windkracht 7 tot 9 met sneeuw. En dan mag niemand in de bergen, dus we krijgen dan misschien een 24 uur stop. Nou, dat is even afhankelijk van wat we gaan doen, of we terug gaan of dat we doorgaan. We gaan het wel zien. Dus, je vroeg hoe we hier terecht zijn gekomen. Ja. Ongeveer 23 kilometer vanaf de start. Nou, 50 minuten voor de deadline kwamen we binnen hier in Hellevoetsluis. Een hutje, een DNT-hut van de Hardanger Vida. En we hebben besloten om hier maar te blijven, omdat het geen zin heeft om vanaf hier nog door te gaan naar Lidl's. Dat is zo zeker nog 20 kilometer verder. En als we daar waren aangekomen, dan hadden we de 66 uur sowieso niet bereikt. Dus was het beter geweest om vanaf daar hadden we dan toch weer terug moeten. Ik denk met een straffe windkracht 8 buiten, een kleine min 10 op de thermostaat, denk ik dat we er verstandig aan hebben gedaan om hier heel eventjes een nachtje te rusten en morgen weer veilig af te dalen. En dan de finish even te laten voor wat het is. Toch maar besloten om te gaan. Het is 6 uur. Met een beetje maanlicht en de opkomende zon. Gaan we even terug knallen naar Houtklizeten. Bam! Hebben we er een beetje zin in? Absoluut! Mooi zo. Something that